We zitten in een soort riksja, inderdaad. En die jongen die is zich helemaal uit de naad aan het fietsen. Niemand heeft hier een elektrische fiets. Zeker niet van die jongens met die tours. Jolanda die zit naast me. Hi, hi. Ja, lekker in het windje inderdaad. Kijk, daar gaat Mustops. We fietsen langs de... Nou ja, wij fietsen niet. We laten ons fietsen langs de French Market. Nu echt toerist die zich eventjes heel decadent laat rijden. Nou, gelijk even ook vanaf de andere kant. We doen het op een leuke manier. Echt, weet op je. Een leuke manier. We gaan dus nu achter die French Market langs. Dan komen we straks daarbij. We zijn van de week met de trammetjes, de city trams, langsgekomen. En hier heb je dan, het is net de bazaar. Alles wat er voorbij komt. Hier zit rust. En het is inderdaad heel rustig. En dan ben je hier dus een paar dagen. En na een paar dagen ben je hier door te krijgen hoe die stad werkt. Het zijn allemaal rechte hoeken. En we fietsen nu langs ons hotel. En het zijn echt allemaal quarters. Dat had de taxichauffeur de eerste dag al gezegd. Maar pas nu beginnen we dat ook door te krijgen. Kijk, hier fietsen we nu gewoon langs. Hier aan de overkant de Royal Burritos. Daar hebben we al twee keer lekker eten gehaald. Kijk, hij is nu aan het schilderen, onze kop. En alles komt uit voor wat wij nu zien op Canal Street. Canal Street. Canal. Oh ja, ik zeg het verkeerd. Ook hier weer veel mensen op straat in allerlei hoedanigheden. Het is... Kijk, en dan gaan we gewoon even over de trambaan. Die gozer heeft zich helemaal aan gort gefietst. Net even leuk gesproken. En dinsdag is niet de drukste dag. En je moet maar een windje willen. Ja, dan moet je dus eventjes je aan gort fietsen. Dus de mama in mij die heeft eventjes gezellig gekletst met hem. Ook wel leuk om even te laten zien... dat dit achterlijk groot hotel ons hotel is voor straks met de convention. Het ziet er echt, mag ik niet zeggen, hè, maar poepchic uit. Alleen al zo'n ding waar je in rij en dan wow. Jolanda hoopt dat we heel hoog zitten en ik laat het maar gebeuren.